Ja, Henk, ik begin eerst over iets wat sport, wat voetbal overstijgt. Het overlijden van een collega, Pim Verbeek. Hoe groot is de impact bij Sparta deze dagen? Ja, bij ons natuurlijk behoorlijk groot. En kijk, voor mij is het natuurlijk helemaal, omdat toen ik naar Rotterdam terugkwam, was hij eigenlijk de trainer bij Feyenoord. En ja, en dan weet je dat hij toen, als jongeling of als nieuweling, heeft hij veel voor je betekend. Omdat hij natuurlijk was assistent bij Bengtsson. En dan bekommer je natuurlijk om jongens die nieuw bij de club zijn, die nog een aantal dingen versneld moeten leren. En dan ook hier, weer bij Sparta, eigenlijk idem dito. Je zit als trainer, waar je met mensen te maken hebt die ook dan nog heel veel meer ervaring hebben. In heel veel opzichten. Ja, en dan besef je pas hoe groot de impact is van dat soort mensen. Ook vooral omdat hij in mijn ogen, ja, volgens mij is het ook meer dan vaker benoemd. Een van de meest correcte mensen in het voetballen. Dus ja, dat zegt heel veel. Iemand die heel veel kwaliteit heeft, maar ook nog eens kwaliteit als mens. En ja, die zijn wel heel erg speciaal natuurlijk. Er is heel veel rust bij Sparta momenteel. Het gaat hartstikke goed met de club en vaak gaan de credits naar jou. Naar Henk van Steen, maar ook Pim Verbeek werd daar vaak in genoemd. Hoe belangrijk is hij voor hoe het nu gaat met Sparta? Ja, ik denk dat het voor ons, daarom zeg ik, voor ons is het helemaal een groot gemis. Omdat hij is in staat om rust te brengen binnen heel de organisatie. Omdat, iedereen accepteert het ook. Hè? Als hij over de technische zaken sprak. En ja, daar luister je wel naar dat soort mensen. En dat doet iedereen binnen de club. En dus voor ons, nogmaals, in alle opzichten is dat een groot gemis. Het raakt je volgens mij wel, hè, om erover te praten, als ik het hoor in stem. Ja, omdat ik gewoon heel veel aan hem te danken heb. En toen als speler en ook nu als trainer heeft hij gezorgd voor een aantal zaken die voor mij ook gewoon heel erg belangrijk waren en zijn.